De Nierpatiëntenvereniging had de stemming in het debat met grote nieuwsgierigheid volgen. Zij binnen blijd met de uitslag. We hebben een hele mooie stap vooruit gemaakt. Dit is gewoon een ongelooflijk blij nieuws. Hier is door zoveel mensen zo hard gewerkt. En zoals ik vandaag al hoorde, dit is een bouwsteentje wat gewoon de goede kant op gaat. Gewoon fantastisch. Doch binnen bijgelijks de specialisten van het MCL net in een hoera-stemming. Voor mezelf ben ik er wel uit, maar ik begrijp de twijfelaars. Mensen worden gedwongen om een keuze te maken, ja of nee. En sommige mensen willen niet kiezen. Wordt er dan een taart kocht? Nee, zeker niet. Nee, ik denk dat het gewoon eens van de bouwstenen is die we hebben om te proberen om de wachtlijst wat korter te krijgen. Maar het is niet dé oplossing, het is één van de oplossingen. Ik denk dat die taart eerder zal dienen om mijn jaar transplantatie te vieren dan dat. Maar ik ben natuurlijk wel heel blij mee. Op de intensive care verwacht ze gauw de gevolgen te vernemen. Deze wet gaat een boel duidelijkheid geven voor mensen die iemand verliezen op de intensive care. Die hoeven niet meer zelf na te denken als iemand zelf al wat heeft opgegeven. Dus dat is de grote winst van deze wet. Hier gaat de wachtlijst niet mee verdwijnen. Mogelijk wordt die wel ietsje korter. De uitslag van de stemming in de Eerste Kamer weer 38 voor en 36 tegen.